Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat premier Pisas blij is met de mogelijkheden om Venezolaanse olie te bewerken. En dat heeft hij vanochtend bekendgemaakt. Het is een persbericht waarin hij aangeeft dat de regering van Curaçao kennis heeft genomen van de recente publicatie van het Amerikaanse ministerie van Financiën met betrekking tot een nieuwe algemene vergunning die onder bepaalde voorwaarden bepaalde transacties met Venezolaanse olie toestaat. Het klinkt allemaal een beetje vaag, maar het gaat volgens Pisas erom dat er meer mogelijk is met de export, opslag, transport en raffinage van Venezolaanse ruwe olie. En dat is belangrijk voor Curaçao. Op dit moment zijn er in Bunnenbaai 6 miljoen vaten olie opgeslagen, dus in totaal die hoeveelheid. Daarmee is ook de opslagcapaciteit bereikt, maar er wordt nog verder gesproken met Amerikaanse bedrijven. Nou, dit heeft hij vanochtend gezegd. Dit weekend kwam naar buiten dat 2 olietankers van de autoriteiten van Curaçao en Nederland niet verder mogen varen. Dat heeft de Nederlandse krant NSC gezegd. En dat zou weer een terugslag zijn, een tegenslag zijn voor de VS, die juist die olietransporten graag willen laten varen. Wat er precies waar is, dat weten we niet. We weten dat de premier in een officiële persbericht laat weten dat hij blij is met alle mogelijkheden. Of er daadwerkelijk een olietanker niet meer mag varen, dat zal misschien binnenkort bekend worden gemaakt. Want vandaag houdt de Staat een openbare vergadering met minister-president Pisas, waarin hij zal spreken over de recente ontwikkelingen rond de raffinaderijen, onder meer Oryx, Vigor en Global Oil, die allemaal bezig waren met de raffinaderijen de afgelopen periode. Maar wat gaat de toekomst brengen? Dat zal Pisas tijdens deze vergadering aangeven en daarover spreken we morgen in Extra Journaal natuurlijk meer. 18-jarige doodgeschoten, dat gebeurde afgelopen weekend. Een zeer tragisch incident. 2 jongeren hadden een afspraak gemaakt om een telefoon te willen kopen met een man. Toen ze daar kwamen was hun intentie niet om te betalen, maar om de telefoon uit de hand te rukken van de man en weg te rennen. Dat gebeurde ook en de man, die een agent is, gebruikte toen zijn dienstwapen en hij schoot 1 van de jongens neer. Uiteindelijk werd het lichaam van de jongen gevonden en de andere jongen van 18 jaar werd daadwerkelijk gearresteerd. De zaak is in onderzoek, maar alles lijkt op het feit dat de jongeren de intentie hadden om te stelen en dat de agent zijn wapen heeft gebruikt om 1 neer te schieten. Lichaam bij Playa Canoa aangetroffen. Dat gebeurde zaterdagmiddag. Toen kreeg de politie een melding dat er een lichaam was aangetroffen bij een rotswand bij Playa Canoa. Toen de politie kwam was het daadwerkelijk ook duidelijk dat het om een lichaam ging. Die was al in enkele dagen in staat van ontbinding. Meerdere dagen zou het lichaam in zee hebben gelegen. Er zijn aanwijzingen dat het gaat om een man die in een tent woont in de omgeving van de plek waar het lichaam werd aangetroffen. Maar dat moet nog onderzocht worden. Drugs gevonden bij controle illegale bouw. Dat gebeurde ook afgelopen weekend. Toen heeft de politie een gerichte controle uitgevoerd bij een illegale bouwlocatie aan de Kaya Paniweri, dat is bij Fuik. Op het moment dat het team ter plaatse arriveerde, sloegen 2 mannen die zich op het terrein bevonden op de vlucht. Er werd een vervolgonderzoek geweest en in een woning op het terrein werden voorwerpen aangetroffen. Die zijn ook in beslag genomen, die bestemd zijn voor het verwerken van drugs, evenals enkele marihuana-planten. Er werden 5 mensen aangehouden, 1 Curaçaose man, 2 Colombiaanse vrouwen en 2 Ecuadoriaanse vrouwen. Alle 5 zitten nog vast en het onderzoek loopt nog. Oproep tot vrije middag met carnaval. Nou ja, ook vandaag zal daar meer duidelijkheid over komen. Tijdens de Relato di Dia om 11:30 staat deze gepland. En daarin zal worden gesproken over de vrije dag op dinsdag op de laatste dag van carnaval, om het zo maar te zeggen. De 17e februari, daar zou volgens de overheid alle ambtenaren vrij moeten krijgen, mits het niet met hun werk in de problemen komt. Hè. Bijvoorbeeld agenten, daar gelden andere regels voor dan
ambtenaren die in een kantoor werken. Maar er is ook een oproep aan, aan de privésector om zoveel mogelijk mensen vrij te geven, zodat iedereen carnaval kan vieren. Daarom zal bij de relator Lydia ook de president van de VWC aanwezig zijn en wordt er meer duidelijkheid hierover gegeven. Controles, multidisciplinair team, die hebben afgelopen weekend controles gehouden bij de Marcha Juvenil. Daaruit bleek dat 98% van de onderzochte bedrijven, van mensen die spullen langs de weg verkochten, onder meer via verkoopkramen, zich helemaal aan de regels hielden. Hartstikke mooi, 98%, dat is veel. De politie of de economische inspectie heeft in totaal 56 controles uitgevoerd bij standplaatsen, ambulante verkopers en horecagelegenheden. Eigenlijk was slechts 1 standplaats ter hoogte van Handje Polar, het achtergedeelte van de straat, dat niet beschikte over een economische vergunning en die werd stilgelegd. Auto Tumba Koning betrokken bij ongeluk. Dat gebeurde afgelopen weekend. Dat was een aanrijding op de kruising tussen Arubastraat en de Frederikstraat. Volgens ooggetuigen had het allemaal te maken met iemand die door het rode licht reed. Die botste met een zwarte voertuig tegen een wit voertuig dat op dat moment de kruising overstak. Dat voertuig werd door de klap over de middenberm geslingerd en botste vervolgens tegen de auto van de Tumba Koning die voor het rode licht stond te wachten. Het is een impact met heel veel schade. Het verkeer kon ook niet worden voortgezet in deze straat. En zo ontstonden er in beide richtingen lange files. Er moesten 3 ambulances ter plaatse komen. En de paramedici hadden hun handen vol aan de verzorging van alle gewonden. Treurig en ook vooral het feit dat mensen door rood licht blijven rijden. En weer in de omgeving van de Arubastraat waar heel veel ongelukken plaatsvinden. Mensen rijden toch wat voorzichtiger. Wij gaan even over naar een break. Zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier e vou merecer uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Stesia, het Meteorologisch Instituut KNMI bezocht onlangs Stesia. Daar werd onderhoud uitgevoerd aan bestaande weermeetapparatuur. En ook werd er een nieuw weerbewakingssysteem geïnstalleerd bij het Emergency Operations Center. Daarmee kan nu op een betere manier de windsnelheid en de windrichting, neerslag, temperatuur, lichtintensiteit en luchtvochtigheid gemeten worden. En de regering van Stesia is blij met de samenwerking met het KNMI. Dan Marcha Juvenil, we hadden het er net al over. Het was afgelopen zondag Marcha di Juvenil, jeugdcarnaval en dat was een groot succes. Ik denk dat we het allemaal kunnen zien. Veel mooie kostuums, goede presentatie en de enige klachten die er waren ging over de muziek. Want er is natuurlijk een jongere Tumba festival en ook een winnaar daarvan, maar die muziek werd heel weinig gehoord. En daarover waren mensen aan het klagen, want waarom hou je anders een jeugd Tumba festival? Volgens de voorzitter van de vereniging AGKK, Ricardo Correia, is er alles goed gegaan. De enige klachten gingen dus over het feit dat er weinig jeugd Tumba's te horen waren. En dat ligt ook aan het feit dat de bands te weinig tijd hadden om deze te oefenen en dat het dan meer in de hand van de DJ zou liggen om die nummers te spelen.
Dat is iets voor volgende jaren. Zoals Correia zegt, de parade begon op tijd. Alle kinderen waren op tijd aanwezig. Er waren geen gaten en de groepen hielden zich aan een acceptabele tijdsplanning. Dus wat dat betreft was het een mooie marcha juvenil. Dan gaan we naar het kindercarnaval in Aruba. Daar vonden 3 aanhoudingen plaats. Ook een mooie parade. Het zag er goed uit, maar toch deze arrestaties, ook eerder dit jaar al bij parades op Aruba, werpen toch een smet op de situatie. Kinderen hebben uitgebreid gedanst. Het was een mooi kindercarnaval, maar er werden mensen aangehouden met verschillende messen en in het bezit van drugs, zoals u op de foto's ziet. Vorig jaar waren er 1 aanhouding, nu 3. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want Bad Bunny speelde tijdens de pauze van de Super Bowl. Nou, Bad Bunny is een grote artiest in de Cariben en er was veel te doen over zijn politieke stellingname tegen de ICE in Amerika. Maar het feest was een muzikaal feest, Spaanstalig en heel erg gericht op de Caribië en Latijns-Amerika. U ziet op deze beelden dat alle vlaggen van Caribe en Latijns-Amerika werden getoond, waaronder die van Curaçao en die van Aruba en Bonaire. En daarmee gaf Bad Bunny een boodschap aan dat Amerika niet alleen Noord-Amerika is, maar dat het een heel groot continent is met allemaal trotse mensen en trotse landen. Er waren veel positieve reacties en ook op Curaçao waren veel mensen blij natuurlijk met de vlag van Curaçao. De Amerikaanse president Donald Trump was echter niet tevreden. Hij noemde de show disgusting and absolutely terrible. Tot slot nog Venezuela, want er zijn opnieuw gevangenen vrijgelaten. Maar bij een van de gevangenen is er meteen ook weer iets gebeurd dat tot nieuws heeft geleid. Venezolaanse Nobelprijswinnaar voor de Vrede, Maria Corina Machado, liet namelijk vandaag weten dat een van de mannen die onlangs was vrijgelaten, Juan Pablo Guanipa, kort daarop weer is meegenomen, weer is gearresteerd. En dat zou volgens het Openbaar Ministerie in Venezuela te maken hebben met het feit dat Guanipa zijn vrijlating, de regels die daarbij golden, zou hebben overtreden. Hij ging namelijk kort na zijn vrijlating naar andere gevangenen toe om steun te bieden aan de ouders die nog steeds wachten op de vrijlating van hun geliefde. De situatie heeft te maken met dat Venezuela meer bezig is met het vrijlaten van politieke gevangenen. Maar er is kennelijk nog steeds een stroming in Venezuela die ervoor zorgt dat die vrijgelaten politieke gevangenen nog wel restricties hebben. Guanipa is inmiddels in huisarrest, zo heeft zijn familie laten weten. En Machado laat weten dat we deze situatie kritisch moeten blijven volgen. In ieder geval is Guanipa vrijgelaten en volgens Machado moet er nu alles aan worden gewerkt dat er vrije verkiezingen in Venezuela gehouden kunnen worden. Wij houden het voor u in de gaten en dat blijven we doen. Morgen zijn we er weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.